Het buitenbeentje van Tolen, Oud-Vossemeer. Iets frivoler misschien dan elders op het eiland. En toch samen door één deur kunnen, rekening houden met elkaar. Omgeven door uitgestrekte polders was het er jarenlang vrij stil. Totdat het dorp ineens internationaal op de kaart stond. Toen wisten ook toeristen het dorp te vinden. De sfeer werd anders. Hemelsbreed ligt Vossemeer maar een paar 100 meter van Noord-Brabant. Hoe Zeeuws ben je dan? Het is in meer dan één opzicht een dunne scheidslijn. Toen ik hier opgegroeid ben, het was hier de veerpont. Van oud naar een nieuw Vossemeer. Een speelplaats voor je jeugd. Ik heb hier gevist, ik heb hier allerlei leuke dingen gedaan. Kattenkwaad uitgehaald natuurlijk. Maar ja, je kent er eigenlijk helemaal niks meer van terug. Waar vroeger rivier de Eendracht, Tolen en Noord-Brabant van elkaar scheiden, stroomt nu het Schelde-Rijnkanaal. Daar waar nu de brug ligt, daar had je vroeger het eiland Teu, noemden ze dat. Dat was dus een heel groot schorrengebied was dat. En dan kon je als kind daar heerlijk doorheen wandelen. Het waren hele diepe geulen en dan kon je kreukels rapen, lamzoren snijden. Enfin, alles wat de natuur meebracht, dat was daar zo. Dat was de aanmeerhaven van Oud naar Nieuw-Vossemeer. Dus Oud is Zeeland en Nieuw-Vossemeer is Brabant. Je natuurlijk ook zo met de kermis bijvoorbeeld. Dan kwamen de meiden van Nieuw-Vossemeer of de jongens van Nieuw-Vossemeer naar Oud-Vossemeer op de vrije. Dus dan gingen ze partners zoeken. Want ook katholieke enclave natuurlijk in Nieuw-Vossemeer. Oud-Vossemeer een gedeelte katholiek. Dus die mensen kwamen dan over om verkering te zoeken. Dat had je natuurlijk in de dorpswinkels natuurlijk ook allemaal hier op het dorp. Hier had je 4 bakkers, je had 3 slagers of 4 slagers. En ze hadden allemaal hun eigen kringetje van familie en groeperingen. Er waren 2 kapsels. Je had een protestantse en een katholieke. Leen heeft zelf een kapperszaak in de stijl van toen. Knippen, scheren, trimmen in een soortgelijk interieur, maar de tijden zijn veranderd. Een kapperswinkel was vroeger een nieuwsgaring. Alles wat bij de kapper verteld werd, dat was nieuws. Toen ik in het vak ging, toen had je dus... Er zaten zo'n 10, 12 of 15 mensen zaten te wachten. Op een scheerbeurt of op een knipbeurt. Dus dan had je... En dan zag het blauw van de rook. En er werd er ontzettend veel gelachen en gekheid gedaan. Dus als je dat met de kapper hoorde, dan ging dat hele dorp rond. Dus, en dat was niet van de kapper zelf, maar het was in de kapsalon werd dat verteld. Frietzaak van Riet. Ja. Die deed altijd een zakje dichtkniepen onderin. Deze, Jovis. Oh ja. Jovis. Daar moest ik altijd om boorwater. In deze hele ring staat een pentekening van hoe het... Vroeger was? Ja, pakweg tot 60 jaar geleden was. Op het doekje zat dan de groenteboer, hè? Kees Nelissen. Kees Nelissen. Ja, Kees Nelissen. Ja. Kees, die stonk altijd naar pet. Die reed me in pet. Oh, die stonk, die man. Verschrikkelijk. Ja, en dan nemen diezelfde en dan deed je de zuurkool die op vat halen. Bah, verschrikkelijk. Dat was niet leuk. Echte Zeeuwen, maar wel met een Brabant stukje Bourgondisch karakter. Wat zich uit in de volksaard, die hier anders is dan wel iets anders is dan de rest van Tolen. Je hebt ook wat katholieke invloeden. Er werd op zondag gevoetbald. Er is al 500 jaar kermis. Ja. Wielerronde. Ja. Toneelgezelschappen, niet zo maar meerdere. Carnaval. Ja. Vroeger waren de cafés ook allemaal open hier zo, zondag. Iets minder zwaar op de hand. Nee? Ja. Zondags waren de cafés open, wat je op het eiland Tolen niet zag. Ja, klopt. Dus het is, we zoeken nog eens een vreemde eend in de bijt. Wordt het wel eens genoemd binnen op Tolen. Dat zal allerlei redenen hebben. Misschien ook wel dat wij dicht bij Brabant zaten. Niet aan de Oosterschelde lagen. Dus ja. En hier Jan Vos, hè? Ja. Maar daar is eigenlijk feitelijk niet veel veranderd. Nee, dat is allemaal hetzelfde gebleven. Frieszaak. Er zijn heel veel mensen die hier dan komen. Dan zeggen ze, wauw, het lijkt waar je in Frankrijk zit. Zo mooi. Ja. Bas? Dan zeg ik wie? Ja.
Ja. Dit is dus de hangplek van het dorp hier zo in mijn tijd. En ja, als je dan je brommertje had, als je 16 jaar was, dan stond je hier allemaal op elkaar te wachten met een hele groep jongens. En dan deden jullie hier zo je naam of je initiaal in één kaart. Ja, zo ging dat. Is dat JQ zelfs? Jaap van Dijk, of Evert van Dijk was dat. Ja. Evert van Dijk. Hans 1966. Dit is het originele huis in Roosevelt. Zou natuurlijk vergeten zijn. Als Klaas van Roosevelt, niet hier vandaan, was vertrokken naar Nieuw-Amsterdam. Waar een klein dorp groots in kan zijn. In Oud-Vossemeer liggen de roots van Franklin Delano Roosevelt, de president van de Verenigde Staten, met een missie die nog altijd actueel is. Zo. Hier zien we Klaas en Jannetje. En uiteindelijk komt hier dan Franklin Delano uit voort, die met Anna Eleanor trouwt. Gewoon met zijn kroontjespen opgeschreven. In juni 1950 brengt voormalig presidentsvrouw Eleanor Roosevelt een bezoek aan Oud-Vossemeer, waarmee het dorp ineens wereldnieuws was. En op deze plek heeft Eleanor Roosevelt gezeten toen ze in 1950 het dorp bezocht. Ja, en dat is natuurlijk best legendarisch. Was ze met de pont aangekomen op het veer. Nee? En daar ging ze 's middags ook weer terug, van daaruit terug naar Amsterdam, naar Schiphol. First is freedom of speech and expression everywhere in the world. De 4 vrijheden die Roosevelt op 6 januari 1941 uitsprak in een toespraak voor het Amerikaanse congres, geven zijn visie op een menswaardige wereld. De 4 Freedoms Awards worden nog altijd om de 2 jaar in Middelburg uitgereikt. Om die reden is hier in de roots van de Roosevelts dus het 4 Freedoms monument weggezet. Van Nico van de Boezem, een Middelburgse kunstenaar. En je ziet daar 4 pilaren, de 4 pilaren van de 4 vrijheden. En die zijn verbonden met vleugels, de vleugels van vrijheid. En sindsdien is er een andere sfeer in het dorp. Er komen touringcars, er komen fietsers, er zijn fietsroutes, er zijn wandelroutes. De B&B'tjes, bed and breakfast, die zie je her en der opduiken. Wat in het verleden nooit het geval was. En dus ja, dat zorgt voor verreuring. Hè? Wij kunnen in Oud-Vossemeer kunnen wij dat heel goed met elkaar samenleven. We hebben dus een carnavalsvereniging bijvoorbeeld, die houdt rekening met de mensen van de kerk. Dus s'avonds om 12 uur is zaterdagavond de carnaval klaar. Dan gaan ze elders carnaval vieren. Terwijl het dan, of we noemen het ook geen carnaval, we noemen het wooidagen hier zo. Dus het is geen carnaval, maar wooidagen. Dat we lekker vrolijk zijn en uit de band kunnen springen. Maar zondags houden we rust. Ja, dat gaat gewoon enorm goed. Het mooiste dorp van het eiland Tolen. Of all places, ja. Ja.